Een left join heeft deze diagramvoorstelling. Dus daarin gaan we niet alleen de rijen tonen waarin het er overlap is tussen de gebruikte kolommen, maar voor de linkertabel, en dus het hangt ervan af hoe je je query schrijft, wat de linkertabel is, maar voor de linkertabel gaan we ook rijen produceren waar dan de kolommen van de tweede tabel, van de rechtertabel, waar dat die leeg zijn. Dus als ik hier deze code zet, kan ik al voorspellen wat die gaat doen. Ik heb personen left join boeken. Personen is de linkertabel. Dus je ziet hier, als personen de linkertabel is, voor elke persoon gaat er duidelijk een rij geproduceerd worden. Want dit is heel de personentabel. Okay? Dus ook als er geen overlap is, gaat er een rij geproduceerd worden. Dat wil zeggen, aangezien we daar straks Simone de Beauvoir hebben toegevoegd, dat Simone de Beauvoir er ook gaat tussen zitten. Nu, we kunnen geen boeken koppelen aan Simone de Beauvoir, dus daar gaan we niks voor kunnen invullen. Maar dat wil zeggen dat alle kolommen van boeken, die gaan gewoon de nulwaarde bevatten. Voor de rest gaan we wel niet nulwaarde te zien krijgen voor de personen waar wel een boek aan te koppelen is. Dus we zullen dat eens uitvoeren. Ik heb dit hier nu overgenomen, dus personen is onze linkerkolom, want die staat voor de join. Boeken is onze rechterkolom, want die staat na de join. Ik voer dit even uit en je ziet nu Simone de Beauvoir 0 voor de titel. En Willem Hermans ook 0 voor de titel. Die had ook geen boeken, maar die stond er wel tussen. Ik kan opnieuw select ster laten zien. En dat gaan dezelfde kolommen zijn die je hebt bij een inner join. Voor alle joins heb je eigenlijk altijd dezelfde kolommen. Dat zijn namelijk eerste kolommen van je linkertabel. Dus in dit geval is dat personen. En dan zijn het de kolommen van je rechtertabel. Dus heel belangrijk dat je deze hier snapt. Want als je hier deze kan vertalen, als je weet hoe dit hier gelinkt is aan de tekening, wel, dan gaat de rest van heel dit hoofdstuk eigenlijk heel eenvoudig zijn. Dan ga je right join snappen, dan ga je excluding join snappen, enzovoort. Dus die andere pagina's, het zijn er wel nog een aantal, maar die andere pagina's, behalve dan Coalesce, die zijn eigenlijk heel gemakkelijk op voorwaarde dat je deze goed kan verwerken.